De temperaturen schrijven nog volop dubbele cijfers en aan de herfst, laat staan de winter, hoeven we eigenlijk niet te denken. Maar dat geldt niet voor de Stichting Winterpret. Zij presenteerde zondag de plannen voor een nieuwe editie die op vrijdag 14 december van start gaat. We gaan dit jaar voor beleving. We gaan echt voor een grote openingsact. Dus we gaan beginnen met opening door middel van een aantal mensen van de atletiekvereniging. Die gaan met fakkels vanuit de kerkdorpen, vanuit de wijken, met fakkels naar het centrum te lopen. We lopen naar de Grote Kerk toe. Vanuit de Grote Kerk komt er een tocht naar de ijsbaan toe. En we gaan de ijsbaan officieel laten inzegenen. Daarna krijgen we een openingsact à la Disney on Ice, wat er gaat gebeuren. Winterpret heeft de afgelopen jaren goed geluisterd naar de opmerkingen van de inwoners. En daar kwam één aspect erg vaak naar voren. Nou, een horecafaciliteit was hetgeen wat echt op top 1 stond, als ze hebben gemist. Nou, als organisatie zijn we hebben we dat ter hand gepakt. We zijn in overleg met de Stichting Horeca Evenementen Venray gegaan om te kijken van hoe kunnen we hier samen een invulling aan kunnen geven. Nou, dat gaat dus ook gebeuren inderdaad. Dus er komt een volledige horecafaciliteit, wordt aan de ijsbaan gekoppeld, waarbij opa en oma lekker op een terrasje kunnen gaan zitten, uitkijken over de ijsbaan en genieten van de kinderen die daar aan het schaatsen zijn. Elke zondagochtend kunnen tussen 10 en 12 uur de peuters schaatsen en is er een minidisco. In de eerste week van de ijsbaan kunnen de basisschoolleerlingen het ijs op. Ook zullen er weer curlingwedstrijden worden georganiseerd, maar dat is niet het enige. We gaan samen met de vereniging Venray Centraal, dus alle ondernemers in Venray, een kerstmarkt in het weekend voor kerst organiseren. Waarbij een 20-tal ondernemers en stichtingen kerstkraampjes gaan bemannen. En dat wordt een unieke sfeer in het Venrayse. Op 29 december gaan we naar Moonlight Skating toe. We gaan een romantische sfeer creëren, een beetje kaas erbij, een beetje rustige love muziek. Waarbij de verliefde stelletjes van Venray en natuurlijk de stelletjes die samen een geweldige avond willen beleven, in combinatie met de horeca, kunnen genieten van eten, drinken en vervolgens lekker dat ijs op om dan met elkaar een geweldige avond te beleven. We hebben gezegd we gaan goed beginnen, maar we gaan het goed afsluiten. Dus op zondag 6 januari gaan we het eerste Venrayse kampioenschap ijsfietsen. Het eerste Venrayse kampioenschap icebike organiseren in Venray. Het is heel populair in Rotterdam, het is heel populair in Den Haag. En wij gaan dus hier in Venray iedereen oproepen om deel te nemen aan een Venrayse kampioenschap ijsfietsen. En het is gewoon zoals het woord het zegt, wij gaan met de fiets het ijs op, een geprepareerde fiets, van jong tot oud, van 4 tot 85, kan in ieder geval schaatsen op de ijsbaan op zondag 6 januari. Niet alleen het programma is aangepast, ook het bestuur is wat gewijzigd. Zo heeft Wim Peters de voorzittershamer overgenomen. Van het oude bestuur zijn een aantal mensen afgetreden. Die hebben overigens gezorgd voor een hele solide basis de afgelopen 3 jaar voor de ijsbaan, voor Winterpret. En dit jaar gaan we eens kijken wat kunnen we nou nog meer doen. Want waar het om gaat is dat we dat centrum van Venray heel levend, bruisend, actief willen hebben. Dat er heel veel mensen heen komen. En of dat allemaal gaat lukken is tussen 14 december en 6 januari te zien en te beleven in het centrum. Mooi. Ja. En dan. Nee, maar. En leg je dat hier.